Pagkalainin mo. Eh, wag pa yan. Komisar, sige. Tama niyo yung akit-sailan. Bayawan ka na mafrindahin za. Sarat mo ster gitu nun. Bayawan ka na mafrindahin za. Kalaviyan matakak yula anfangan ni Stelten, eh? Matakak. Kalaviyan Ano matakak. baya berarti mah? Ano boleh difrak? Mungkin iba ka tayo ganun. Bayawan ka na mafrindahin za. Bikiran sukom. Takak ano yan eh. Beste dia van my die plek en kyk as dyns in een van my kamers hier. Ek het vir hom hierso. Hallo, ben ik erg fokkelen jullie. Er komt iemand zijn poes, er komt daar blijf vak hier af. Dus van jullie gaat dat van vandaag. Je fokkelen niet zo niet meer. Say kita, say. Wat kijk aan jou Say man? fast, say man. Wat Say kijk man, aan jou say man. Hello. Ik zeg wat kijk aan jou Waarom sila by Waarom makaam? laat Say. doen, Hey. Ik zeg hoe laat doen zijn man. Ano para sa minute say man? Sige mo sa dila ka dunod na. Ang sila ka na magkada kumumurad kita. Je wat een fucking liner zie. Ik moet nog frikken maken, kie, man. Padasi wat inaiba siya ni. Ik zeg, fuck jou man. En fucking neighbors. Huh? Allemaal is gewoon kakken om mee te praten, man. Huh? Ik heb niemand fucking frikken maken, kie, man. San, ito. Zij gaan niet die zo, ik laat wat zo. Zoek met mijn slipbroeder, maak jou het zo. Een steek dat ze wit, ik zie enigste dood. Verzij bij niet van je, ik kon hou het zoals gisteren. Zij is een baas, ik slaap zo met zuster. Mijn broer zit, lijn is niet borrels in kusten. Panzers is hard, ga je stam zoals je busten. Hij moest vol cream, nou is allemaal gebatten. Hou wat de sidder, die dikke naar gaten. Koud op je plaats, maar die hond in die stad. En ik eet die meer varkie, ik zoek niet mijn matten. Zij is niet die dolly, die dikke sapijdag. Zij is niet zo hondje, zo zij kan van mij zag. Ik laat die maandag al voelt ze vrijdag. Zal zij willen die pen van haar lijf af. Ze kijkt in mijn oor en dan zien ze niet rooi. Kon naar die goud toe, ze maakt van mooi. Ik geef je een smiley, niks binnen die kooi. Als je zo'n zak in dan schreef ik met woi. Als ik is gestippen, dan zoek ik mijn twee. Je biedt een Ferrari. Yo, Boogie, wat was dat weer een soep? Wat is hij dan? Ja, bro. Nog een paard. Ik denk organized werk aan de inzien doen. Wat? Boogie, dat is bullshit man. Organize dan samen zo 15 na jongens. Hij is goed wat ik ook gedacht heb. Maar ik heb het goed gehoord. Eén ik het goed gezien. Oh Boogie, zoals hij wil zeggen, play no double side. Ik trust niemand en niks meer niet. Kijk je, wat zit zij? Wat is die next move? Als hij wil bots, bankela. Ik was nog nooit bang op een battlefield. Boogie, ze weet zeker als die goed waar is. Als die goed groter als ik kan zijn. Hoekom zit ik met die white op mijn schouders? Hoekom moet ik mij altijd bewijzen voor die ouwens? Ik zeg mezelf zo dat zoek in hoe beter dan dus. Ga ik met target reach of ga ik terribly mis? Hoekom moet die gewicht op mijn schouders zo heavily is? En hoekom moet mijn circumstances hier in mij is? Nou kijk hier. Hoekom moet ik het jij gaan voor ik er met Jesus wil zitten? Hoekom moet ik elke keer hoor toe gaan om net mijn peace te protect en die lieve respect? Want als ik respect terugzoek, dan moet ik hoor hoe evil is ik. Hoekom vergeet alle van mijn goodness, alle Boomba selector. Yeah man. Wagwan. Yeah. Aangename kennis is Mr. Moody. Shake your booty, wees a movie. Wees die eye dat ze wine in a time. Op die side in a tight in a ties. Als dit night ken ik like ook a vibe.
Als zo rijdt is hij ei wat het lijkt en hij fight met een guy wat hij snijdt met die ijs. Staan gauw na de kowees, gewoon van mij. Raak danser, bewijs uit de lei. Op dans wel muziek en die weet ze het gooien. Smaak ik jou brik bij een rijdselshuis. Storyline wat al lang al plaats van discipla. Sorry, ai, example. Ama moet maar net getuig aan die man van hij wijs en hij kan en hij vrij van haar baan. Aangename kennis is Mr. Moody. Zeg je booty, wijs zijn movie. Wijs die ijs is geen figuurtje. Aangename kennis is Mr. Moody. Zeg je booty, wijs zijn movie. Wijs die ijs is geen figuurtje. Gaat het van die bams af, gaat tot bij die ganza. Wakker voor die lang pad, voor die wat mij verland vat. Wat dan van die bams? Autopie. Wait, say. Hou fucking topie. Ik weekse weken. Net zijn hier pees me nai. Asmeer. Lijn. Ik zie ze nog als aardig gaat. Kan zien wie ze leidt hier zijn. Adisha. Ik kom collect net. Ik kan ook topie klaargepraat. The next time is je zo slim en je bij zijn. Lekker dan. Ze wachten nog iets. Hij zo topie, boogie was die. Gaat het van die bams af, gaat tot bij die ganza. Wakker voor die lang pad, voor die wat mij verland vat. Wat dan van die bank af, terug in de taan vast. Dat toen ik al lang kan, na een was Bianca. Als een lang nacht, moet hij nog zo wachten, zij moet sampaf. Ik zoek je nog voor kakkie van de ganza. Zij moet die aan mij vatten, maar zij kan maar. One love, wat gezond toe. Ken zijn van Boogie. Huh? Ken zijn van Boogie.
beli Boogie. Ik kan niet zeggen. Oh, zijn er komen een site? Ja, mijn oom. Way Smokey, hey. Way Smokey. Oh, this was Smokey, man. Oh, ik die. Smokey, my bro, wat aan je het losse moet zo kalina, my bro. Wat zit hoe ik dan ono bij die potsie? Nee, nummers klaar toegemaakt aan ondersteunen. De bela bol, dus weet je ook in me. Hij kan zo missen aan die samen, hoor. Hij pas aan. Yes, I. Yes, I. Nee. Waar is hij? Hij is hier. Hoe heet zij? Waar is de rest uit zij? Nee. Boogie, zie je me mee, bro? Wat maken dat ze 2 keer naar de keer meekomen, bro? Ja, ze was dan laatst week ook weer. Wat is dan zo belangrijk, bro? Eindelijk het ding is, ik heb nog aan niet nodig en is een goed doorpad. Hoe zie je me mee, bro? Wat is er nou nodig? En hoeveel? Ik zoek alles wat hij nou op het ogenblik heeft. Die ding is nog als een beetje groter dan wat ik gedacht heb. Zij komen dat nu op een slechte tijd, man. Ik heb een keer bij je niet. En zij weten goed dat hij ons altijd voor de tijd weet. Nou, hij zal gaan met wat hij heeft. Yo, Steve, is een neza kanpa. Sa. So, is al wat hij nou heeft. Hij is ons gewoon kan deel met het. Maats. Het is voor de stress. Ja, weet je, hij weet net wat ik nodig heb, jongen. Hij. Bom, hij speelt met onze productie, bom. Zoals ik nu maak je voor je, bom. Ik ga raar als ik denk. Dat is plan, Oh, Deinze, hoe kent je voor organise? Organise de plan voor alles.
Mijn boven is. Nee man. Ze zien, je moet vallen man. Ze zien, ze kan met 2 lieden zo doen. Ze voor, zo echt, als steek hij man. Nou van boegie en vallen man. Nooit op plan goed te doen. Zij zien mij van. Om Boogie te laten vallen. Dat is makkelijk. Ik weet hoe werkt hij man. Zo, die beplannen moet ergens voor. Mijn boom. Je moet wel eerst gaan moeten, maar ik heb een arme manschap wat gaan betalen met boom. Je hebt niks niet manschappen. Zien ze. Hoe dat groter mensen doen, dat vallen. Dat daar zijn. Dat doe jij man. Mijn vriend, ik hoor wat je zegt. Maar ze hebben één ding weer. Het is geen Boogie. Dat zie je vaak in. Ja, ik heb toch om gebruikt om je man te laten vallen. Maar ze moet denken wat ze doen aan mij ook. Zodat ik niet die één kan. Als ik die één kan. Die één is dood, dat is aan zijn brood. Maar hij is niet paas. Als ik voeren toe. Je fok ook een nice met bron. Hij moet vrek man. Ik is gewoon bezig met bron. Hoe denk je dat ik die goed herkrijg? Van praten, van plan. De heer is gewoon in onze positie hier was man. Hij moet vrek met bron. Ik zeg, hij moet vrek met bron. Deinze, hou die gesprek. Ik wil gewoon komen. Kijk, wat hij dan nu? Hij maakt een boef. Wat is de boef? Hoi Boogie, waar is je nou? In de trein, waar is Nabi? Ik ben Vietman. Het is zeker. Je weet die fucking registrator. Wat wil ik dingen doen? Boogie, wil je bij je praten? Kijk, ik wil u zien. Als iedereen dit moet discuss, maar ik kan over even praten. Geef me tijd. Hoe laat zal die bij mij wees? En wat hij heeft gesloten? Deinze, dat is nog niet belangrijk. Ik is die ouwe nie stad moet dat sy is die Annie. Trap op sy kop, hy gaat heel soos op Annie. Voor mij moet ze skiet, ek sy bang vir die Gunny. Moeg van die bitches, ek move met een mammy. Hoe kan ze stept in die dope? Sy gaan niet die zo, ik laat vir het soap. Soak met mijn slipbroeder, maak jou het soap. Een steek dat ze weet, ek sy enigste dope. Vir sy pijn die fame, ek kon hou het soos gister. Sy is een baas, ek slaap som jou sister. My broer sê het lijn is net borrels en kuster. Panses is hard, ga jou stam soos je buster. Game is vol cream, nou is allemaal gebatten. Hou wat is druk, die dik in de gaten. Koud op die plaats, maar die hond in die stad. En ek het nie meer varkie, ek soek net my matten. Sy is nie die dolly, die dik is op pijdag. Sy is nie so hondkie, so sy kan vir my zag. Ek laat die maandag al voel soos een vrijdag. Sal sy wil het die pen van haar lijf af. Sy kyk in my oe en haar sien sy niet rooi. Kon na die goud toe, sy maak van haar mooi. Ek gee haar smile en niks binnen nie kooi. As sy so'n sak en hy skree ek net woei. As ek is gesteppen, dan soek ek my pijn.
Hallo Zai, ik praat samen met Zai. Zai, dat was hier, Zai. Praat samen met Zai. Ik ga nog niet 4 vragen, ik was hier, Zai. Sy fucking Deinze. Ik heb al 4 te zijn fucking organized en hij denkt zo. Organizer is een veel van een pussy om jou te verdalen. Dus ik hoef je nou nog leven. Alles volgens plan. Plan. Dit is een man van Easter. Bigger judgment again, you know. Raymond Dahil. Dat is zo'n strappie op je vlakte. Is nog altijd dansgoten wat het klapt nu. Hier is een lijt, die gaat aan zat nu. Hier is een lijt, die wordt gebakt nu. Zo van wie wat zijn nog vat nu. Ik zei je brand met zijn poes, sta naderen. Laat ik zien dat zij je man is. Het is zo onder hij met zit zo'n kanus. Als groen liep erop je trek nou. Het is mijn tijd zo, hou gewoon net je bek nou. Ik kijk hoe lach ik weer mijn kid klow. Tijd nummer moet zij hit nou. En die trong maak jou net vet nou. Oh was zo cool, die jou bed nou. Zeg het aan jou, ze moet nam check nou. Zeg het aan jou, ze moet nam check nou. Ga niet maken mij, ga niet maken mij. Ga niet maken mij, ga niet maken mij. Zeg ga niet maken mij, ga niet maken mij. Mama wil voor groen liefde strijd. Zeg ga niet maken mij, ga niet maken mij. Ga niet maken mij, ga niet maken mij. Ik zeg ga niet maken mij. Mama wil voor groen liefde strijd. En ik boef en ik reach nog altijd voor die top. Ik zal het de hele tijd zeggen, ga die man ga me stop. Ik ga me zien en hij hoor wat ze dan van mij en hij... Hij heeft al net gezegd, die is net 4 kilo's die keer en die anders zit men Zo 4 kilo's. Zo deze halve product en deze halve prijs. is al wat Tony mij meer gestuurd. Tony weer en ik zoek 8 kilo's. Hij weer en hij was die deal. Het moest nu ook gewoon lijn. Ben zeker, ik weet niet, van zijn gast en Boogie, wat samenwerkingen. Ik maak van een frik, maar is er een Boogie. Dan van je gast van, ik zie, kom van zo. We zijn niet heel erg, ik kom van mijn woord ik mee. Woord ik van zijn. We gaan ons bouwen toon, ik kom. Woord ik. Hoi Boogie. Ik zie dit gebel. Jij? Wat dan? Het heeft een fok. Hé Boogie, moet me niet een fok maken man. Ha? Dan moet ik zo lachen. Ha? Dus wat nou? Boogie? Hoi Boogie. Wat alleen is die? Wat kijk je mij zo? Deinze. Niet fucking op donker moet niet man. Je weet wat je gaat doen. Heb je meer niet gaan om voor Boogie door te schieten? Je organiseert, wat dan weet je dat ik kan die wat ik krijg van de boer. Nu kom fucking dom niet man. Ik ken me veel man. Ha? Die bent die waarheid. Zo wat, hij moet dat pallen dan? Hij moet langer nog een freak man. Deinze. Zien ze nou? Die dom besluiten wat ze maken. Ha?
Sy klaar van mense van jou wat vrek is, ha? As nou ons klaar man vrek, ha? Sy is in danger. Sy moet wat hy doen. Ek het jou gesê, Boogie, is jy dom jongen. Zai, kan ik niet voor jou zijn? Dit Zai, kan ik niet voor jou zijn? Ik ga voor jou bang wanneer ik dit. Dit Zai, je tikt het lang al op. Je mag hem met jou worden. Away, Dainza. Ik ga voor jou geven, ja. Persoon is nog geen volle dag boete. Toen is ik van en waar het is kapjes naar de zag. Ik ben meer maar na moord. Niks op die persoon was gevonden geweest om te cancelen door zelf verdedigen. Aan de kant in de pad staan de kar wat geregistreerd is op Dainza's naam. In de dagtaal. Dat doen ja. Krijg van mij af in en Dainza zater is. Dat is tijd wat ons huisbezoek moet doen. Bishop! De fuck klopt zo vroeg is op. Man, die man is vroeg man. Ja, zeg, je gaat er maar fuck alleen niet man. Je wat van hem? Kom eens op, zet eens op. Je gaat me niet zo af te zeilen. Hey, wij jouw aangename vriend Dainza. Ze raakt nog sterk toen ons. Wij jouw aangename vriend Dainza. Jullie weet wat de kak jullie aanvangen in stilte, hè? Wat de kak? Jullie weet wat jullie Bij praten man. Antwoord ik die vraag. Ik weet niet meer wat Dainza nu. Wij jouw aangename vriend Dainza. Ik weet je aan zo komt. De kak aan de jongen. Bestudeer voor mij die plek en kijk eens Dainza niet in een van die kamers hier. Ik het voor hem niet zo. Hallo, jullie regen fokken alleen jullie nu. Er komt weer mensen post, er komt daar blijf vaak hier af. Dus van jullie gaat dat van vandaag. Jullie fokken alleen niet zo niet meer. Zeg kita, ja, zeg. Wat de kak aan Dat jou zal man? vast zijn man. Je zei, wat Dat de zijn kak die aan stil zijn jou man. man? Hallo.
Ik zeg, wat kan je aan Waarom is je dat bij Waar elkaar? zo'n lijf Dit wil zijn. zijn? Ik zeg, hoe lijf wil zijn, man. Maar je praat samen, niet zijn, man. Zie je maar wat jullie gaan doen, hè? En zie je naar elkaar weer komen moorden. Nee, wat een fucking lijn is die? Ik kan me niet meer frikken maken, man. Maar dat is wat die neighbors zijn. Ik zeg, zei, fuck jou, man. En fucking neighbors. Huh? Allemaal is gewoon kak om mee te praten, man. Huh? Ik kan niet meer fucking frikken maken, man. Susan, ik weet hem. Hou maar van mij tot het bang alsjeblieft. Hier is je broer. Ik ken die kak, man. Aan je woorden, ik ken die kak, man. Wat een kak, hè? Wat gaat dat? Telefoon. Wat een hele, man. Wat is die, jongens? Telefoon. Ik zie het zijn, maar poezen. Wie ik kan zijn? Huh? Susan, wat maken ze nu? Wat is de next move? Julle twee is vandaag baie fucking lucky. Ik heb hier genoeg evidence om julle twee toe te sluiten. Maar een volgende keer, definitief, zal ik julle twee komen halen. En ons maak los die jongen wat ons wegkomen hier. Vandaag is een lucky day. Lucky day. Dat is een lucky day, vrouw ook vrek. Een lucky day vandaag. Zij is nog lekker sterk gevreed. Jouw dag komt. Ja, Eén dag is één dag. Eén dag is één Niet dag. zijn, man. Maar, zie zo, jullie. Vrouw, vrouw, is dat een pepstof? Wat een papjes. Wat poezen zijn papjes. Kijk dan, man. Organise. Wat is dat hier niet komen? Kijk ze niet, man. Sa isa nakata. Oh. Kaya di manan benauw. Of skubide po ba van ik van weten. Als je want dat tegen mannen die je met je te doen, kan het klaar zijn. Basta hoda. Ulang dia dikenimani nawal sa amin. Kung masih manan swasta, ibangkay sa mga kawit swasta. Oh, ik kan het niet klaar krijgen, wie dan is je mensen.
Sy is mos Boogie Jay, ne? Hang af, wie wil weet? Oh, ze zou nog veel wind gaan dat zij. Ze zeggen dat we fucking komt te spelen, beta. Huh? Ik raai. Nog van Duinse manskappen. Sy het sy fokol op jou nie, maar ek seker die jongen het 'n gun aan nie. Hoi, gevoel, zij niet slag, die man kan het is wat mij gebruikt, mee, bro. Sy wat is hulle by mekaar? Die zijn zo zijn. Die is jou laaste fucking dag. Ek is jammer om te sien sy vrek by jou fucking eie krale. Boekie, ik zie dan nou dezelfde mannen wat nog achter jou is dat nog achter mij ook, mijn broer. Hoe meen nie eie nou is julle manne wat agter my is agter jy ook. Soos die man weet, die wereld, mijn broer, is klein. Sien jy man, so samen hoe je samen hou, het ek en die man samen gezien. Ons moet gauw een plan maken. Wat is ons je plan gaan maken? Dan gaan alle plan met ons maken. Otherwise, we ons alles maken, wat is verdwijnen? Organise in Duinse. Ja, wie dan nou nog, mijn broer? Hoe weet jy nie julle manne wat agter my is agter jou ook. Al het een van hulle manne gestuur om my te seisonheid. Wat? Volg my. So die ei is reg. Die is een van Duinse se manskappe. My broerboekies, jy sien die junkies van vandag, hulle sal alles doen vir kroon en power. Maar wat hulle nie weet nie, het is iets wat sy earn, is iets wat sy kry nie. Sien sy? So wat's die next move? Ons sal ons moet reg kry. Hy staan soos die kan enige tyd geboor word. Maar die kwaaiste van alles is, ons ken ons enemies en hy sal dit vir ons weer maklik maak. Die laaste paar woorde is zijn. Hij wil niet praten. Laat je doen,